Al een tiental jaren wordt op tweede paasdag de Ronde van Gerwen weer verreden. Het programma voor die dag bestond uit 50 kilometer amateurs, 40 kilometer nieuwelingen en 60 kilometer junioren. De proloog van 3,5 kilometer voor de elite en beloften en ook de 80 kilometer koers voor de elite en beloften. Ja, goedemiddag dames en heren. We staan hier aan de start van de proloog, zoals ze dat noemen. Gebeurt allemaal hier in de grote ronde van Gerwen, 47e uitgave. En de eerste man die klaar staat om te starten. En gaan we kijken. Spanning natuurlijk altijd op de kopjes, dat is normaal. En het is een 3,5 kilometer tegen de klok. En degene die hier als de snelste tijd brengt, die pakt het prachtige leiderstricot. Het leiderstricot van Babydump. Wordt afgeteld op dit moment. En de eerste man is vertrokken. Gaan we kijken. De man hier met rug nummer 8 die weg is. Leon van Berlo, de man uit Breda. En in die na een halve minuut dan gaat de tweede man vertrekken. En suggestievelijk gaat het zo tot ze allemaal geweest zijn. Bij aankomst hier van Thijs Poelstra. Laatste persje eruit. Roland Roos gaat hier finishen. Prachtige prestatie voor de man uit Merksplas. Druk Kooijmans, de eerste leider in het Babydump Campen persklassement. Geweldig applaus voor de eerste die ik maak. Plaats voor wethouder Martin Jansen die de trui mag uitreiken. Van de leider in het klassement heeft hem al eens vaker gedragen voor Ruud Kooijmans. Hij gaat dus als allereerste leider van start in het Babydump Campen persklassement. Na afloop van de proloog zagen we de groene trui uitgereikt worden op het podium. Had dat nog een speciale betekenis? Ja, dat heeft een hele grote betekenis, Peter. Want dat is de eerste leider in een klassement. Dus een klassement, het Babydump klassement, gaat over 15 wedstrijden in totaal. 1000 euro voor de eindwinnaar, dus nog de moeite waard ook nog natuurlijk. En er is een heel belangrijk wielerklassement. Allemaal wedstrijden die behoren tot de Campen. Hier de starten, veel succes, heren coureurs, een lot of succes in de voorste linies ook. De plaatselijke favoriet, Paul Dekkers. En daarmee is de eerste, bij de schuif moet ik dan zeggen, van het Babydump Campen persklassement. Jan, is er iets bijzonders te melden over deze ronde? Ja, ik denk het wel, Peter. Het is een ronde wat wij noemen de klassieker onder de criteriums. Zegt eigenlijk al meer dan genoeg. Normaal heb je altijd een omloopje van 2 kilometer ongeveer. Hier 3,5 kilometer. En als je aan de achterzijde komt, ja, daar wil je niet weten. Dan waai je gewoon weg. Vandaar dat er ook eigenlijk altijd hele grote namen al op de erelijst staan. Grote namen op de erelijst. Wie hebben er hier zoal gewonnen? Ja, een man waar ik enorme bewondering voor heb, die helaas niet meer onder ons is, is Bertje Oosterbos. En je kunt ze eigenlijk, alle Arie Hassink, alle grote uit die tijd, die hebben hier ooit met de bloemen gewapperd. En Piet van der Kruis en heel dikwijls mannen van Jan van Herp, Paarse Brigade. En voor vandaag, wie schat je in als de favoriet of als de winnaar? Maar de man die net weggereden is, ik heb even de koers niet gevolgd, Brian Begoetem. Ja, dat is een ijzersterke Zeeuw, heeft alle klassieker gewonnen in dit nog prille seizoen. Man met geweldig veel inhoud, Hans Dekkers, een rappe jongen. En we hopen natuurlijk allemaal een beetje dat Paul Dekkers, de man hier uit Gerwen-Nune, dat die de man op partij kan geven. En daar gaat hij komen, we gaan het verhalen met een geweldig applaus. Ik heb het u aangekondigd, het applaus gaat harder klinken. Hier de man van de wedstrijd, Brian van Goeten. Nooit eerder een online koers met zijn plek weggereden. Op het einde nog steeds voorop en dit moment verzwakt. Brian van Goeten. Dit is de 47 seconden ronde van Gerwen. En zijn naam op de erelijst mag met goud omrand worden. De plaatselijke favoriet, Gerwenaar Paul Dekkers, eindigde als 22e.